Maar hier vanaf nummer 15 tot aan, ja inderdaad, waar dat verkeersbord hangt, hè, daar zit Zeelandia. Aan mijn voet zie ik een bedrijf opgroeien dat de roem van de aloude stad weer over de wereld verbreidt. Het moderne hart van het oude Zierikzee, Zeelandia. Ja, gaat u maar binnen door de ruime lichte hal naar het efficient ingericht kantoor. Ja, en dat is de oude H.J. Doeleman. Hij is weer even terug in zijn geboorteplaats, de kleinzoon van de oprichter van Zeelandia, om te praten over zijn opa, de 16-jarige bakkerszoon die begin 1900 een fabriekje begint in bakkerijgrondstoffen en bakkersproducten. Die toen alleen maar kon dromen dat het bedrijf een familiebedrijf zou worden, laat staan dat het zou uitgroeien tot een internationale onderneming. Het is een verhaal dat leest als een jongensboek, dus natuurlijk zijn we in Zierikzee, op de plek waar het allemaal begon. Mijn opa, die was de jongste zoon van een bakkersfamilie hier in Zierikzee. Nou, de oudste broer die ging in de bakkerij, de tweede broer ging in de meelhandel, die ook bestond. En de derde broer, ja, wat moest daar dan nog mee? En toen hebben ze als familie een recept gekocht voor het product beschuitgelei. En wat is beschuitgelei? Dat is een mengsel van vetjes en glucosestroop en heel bijzonder Marseillanse zeep. Dat is heel apart, dat geeft een schuimig effect. En daar maak je dus je beschuiten brosser en prettiger van. En het verhaal gaat dat hij in de keuken van zijn moeder begon, maar dat waar wij nu zitten het eerste fabriekje was, begin 1900. Om dat spul op wat grotere schaal te kunnen bereiden. Hij had een ambitieus plan, de wereld veroveren met die beschuitgelei. Alle bakkers in Nederland maakten hun eigen beschuit en dat was enorm bewerkelijk. En dit is er dan eentje, die hebben we uitgegeven in het jaar 2000, bij het 100-jarig bestaan. En dat is eigenlijk een replica van de verpakking van beschuitgelei. U verkoopt die week minstens 2 maal zoveel beschuit als gewoon. Zeer zeker. Maar hij was een soort geniale koopman. En dat beeld weet ik nog altijd van hem, dat hij altijd achter zijn schrijfmachine zat. Tik, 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 tik. Die schreef tientallen brieven naar allerlei mensen die hij probeerde zover te krijgen dat ze zijn spul gingen gebruiken of zijn spul wilden gaan verkopen. Uw toegenegen vriend H.J. Doeleman. Met een handtekening eronder. En die ging met tientallen tegelijk weg. Direct mail, zou je tegenwoordig zeggen. Nou kijk, relatiegeschenken, hè? Mesjes, aanstekers, sigaretten en de Zeelandia sigaren. Ja, die werden gewoon weggegeven. Een kistje sigaren voor de bakker, weet je wel. Aangeboden aan mijn cliëntele. De dikke toren van Zierikzee. Hè? In 1925 wordt Zeelandia hofleverancier. De fabriek wordt uitgebreid en intussen worden allerlei nieuwe producten voor bakkers bedacht. Producten om het brood beter en malser en mooier te maken. Producten om gebak beter en mooier te maken. Cakemeel, Moscovisch poeder om taarten van te maken. En roompoeder om gele room van te koken. Het laboratorium waar nieuwe producten worden geboren. Zo belandt het ene na het andere innovatieve product bij de bakkers. Het fabriekje barst bijna uit zijn voegen. En in de binnenstad is die productie uitgebreid naar achteren. Er stonden ook allemaal hele kleine huisjes. Die zijn afgebroken en daar is een fabriek voor gebouwd. Ja, dat heeft zo'n enorme explosie gehad. Dat is onnoemelijk. Dag en nacht aan het werk geweest. En wat een vaste kern van mensen. Uit de omgeving hier zo. Ja, prachtig. Ja,
Iedereen verstond elkaar, we deden voor elkaar, stond je voor een vuur. Het was net of je voor jezelf bezig was. Zo was het gewoon toen in die tijd. Piet begon er te werken in 1963 en had het zo naar zijn zin dat hij er 40 jaar bleef hangen. Mevrouw Doeleman, Herman zijn moeder. Dan kwam ze ook door die fabriek heen. Piet, als er wat is, je komt, hè? Je weet erbij, hè? Zo ging het gewoon. Het was een vrouw van de directeur. Ik denk ook dat het scheelt dat we op een eiland zaten, op Schaam, Duiveland. Ik denk het wel, dat wel een rol hebben gespeeld. Maar iedereen kende iedereen. Eigenlijk was dat een hele rare vestigingsplek. Er zijn geen grondstoffen, er is niks, er is een slecht transport. Totdat de deltadammen er een keer waren natuurlijk, maar dat is 1965 pas. Ja, alles werd naar Rotterdam afgevoerd. Er was een centraal magazijn aan de Koolhaven en van daaruit ging het naar de rest van Nederland. Ik heb dus ooit aan mijn vader gevraagd, hoe hebben jullie dat toch geflikt? Hij zegt, nou, volgens mij was het, want het waren allemaal mensen die gewoon uit Zierikzee kwamen. Volgens mij was het, er was eigenlijk niks anders te doen hier. Dus je moest je echt heel erg concentreren op dat bedrijf. En het beter doen dan een ander. Dan red je het, hè. Dat is wel grappig. En nu is het geen punt meer natuurlijk, maar toen was het eigenlijk ongunstig, ja.